kinderen verwachten met die jongen van je? Hé. Hey. Wat is er nou? Is er geintje? Iemand loopt met me te fokken. Oh? En ik denk dat ik weet wie het is. Maar doe ik er iets mee of laat ik het gaan? Tja. Weet je, soms moet ik aan je moeder denken hoe ze ons hier zo heeft achtergelaten. En dan word ik boos, woedend. Maar denk, ja, kan ik aan mij gelegen hebben? Ik bedoel, dat niet de juiste man voor haar was. Dan vergeef ik het er. Mama heeft ons verlaten voor een andere man. Waarom zou je haar vergeven? Je vergeeft ook niet omdat de ander de woede niet verdient. Je doet het omdat je niet verdient om woedend te blijven. Toch? Je weet wat ik altijd zeg, hè? Als je met iemand gaat fokken, moet je het wel veilig doen. Na recente gebeurtenissen wil de school laten weten dat we intimidatie en geweld heel serieus nemen. En daarom gaan we vandaag zelfverdedigingstechnieken oefenen. Ik heb eerder al koppeltjes gemaakt. Mevrouw? Ja, zeg het maar. Ik heb nog niemand. Oh, ik kom met haar. Ik heb een vrijwilliger nodig. Misschien wil jij me helpen? Kun je me aanvallen met een vuist en dan ga ik de oefening voordoen. Je slaat met je linkerhand naar links en dan ga je met je vlakke hand op de keel en dan schop je op haar scheenbeen. Kom maar op de mat, kom maar allemaal. Ja, dan doe ik zo en dan. Oh! Op zo'n eind. Nou, doe maar. Auw! Normaal, joh. Auw! 3 jaar op zelfverdediging gezeten, dus gebruik je woorden. Ik weet al dat jij me stalkt, met je klote appjes. Word je gestalkt? Je liet me in de steek toen mijn moeder wegging. Je bent gewoon een fake bitch. En nu weet iedereen het. Dames, even doorgaan. Fuck, laat me gewoon met rust. Oké, maar niet alles draait om jou, Demi. Zeven. Getrouwd. Sukkel. Hein. Cursus parachute springen. Oh, dat was een hele lange vrije val. Betaal 70k. Komt u maar. Oh, shit. Lijkt het echte leven wel. 4. 1, 2, 3. Trouwens. Ik heb niet alles verteld. Ik heb nogal een dure scheiding achter de rug. We waren 25 toen we trouwden. Duurde maar 6 maanden of zo. Maar het was wel intens. Ze brak mijn hart. En mijn bankrekening. Ik ben wel blij dat het gebeurd is. Anders waren wij nu niet samen. Misschien moet ik ook eerlijk zijn. Oh? Gescheiden? Op jouw leeftijd? Nee. Iemand heeft ons gezien. Fuck, Demi! Hoe kan je dit achterhouden?
Ik heb net mijn baan weer terug. Het halve land associeert mijn hoofd nu met aanranding. En nu dit. Sorry, liefje. Sorry. Hé, ik ben gewoon zo bang. Ik kan mijn werk niet verliezen. Ik kan jou niet verliezen. Ik hou van je. Ik hou ook van jou. En dit komt goed. Beloofd. Oh, sorry, ik ben gewoon bang. Ik hou zoveel van jou. Als je dit leuk vond, abonneer dan op het NPO 3 kanaal. Of klik op de video.